Welkom dames en heren, het is de maand van december en wij gaan even kijken wat gebeurt in de maand of december. Oké, december voor jullie Waterman mensen is zeer positief, oké? Er is zoveel positieve energie, heel veel van jullie energie, emotie. Heel veel van jullie dat had emotie. Je behandelt de emotie, oké? En doordat je eindigt je emotie, kom je, zoiets is heel veel van jullie is nou gewend aan heel veel dingen. Oh, is zo raar. Ja, gewend. Je krijgt heel veel verstand van heel veel dingen, oké? Het leven is, zoals je gaat door het leven, je krijgt veel meer verstand van dingen. Je krijgt verstand van hoe dingen in elkaar steken, oké? En van dat, jullie creëren some sort of um, opstelling in het leven. Oké, dus je gaat door het leven was. Ieder jaar doe je iets. Ieder jaar weet je iets. Ieder jaar krijg je iets. Ieder jaar heb je some soort van verstand van hoe het world of dingen zitten in elkaar. Oké, dus je bent geboren. Ieder jaar word je wijzer. En door de wijsheid dat jullie hebben gekregen, begint je te wakker worden, oké? Het is een maand waar goed nieuws is hier voor heel veel van jullie. Er is heel veel goede nieuws. De goede nieuws heeft mee te maken met je financial status. Dus dat is zeer positief. Family issues komen op. Sommige van jullie dat hebben issues met je familie, relatieproblemen, huwelijksproblemen. Dat zal best wel opkomen in de maand van december. De eerste week hebben we mee te maken met conflicts met een vispersoon. Dus sommige van jullie, deze vispersoon is je vrouw, je moeder. Sommige van jullie is een vis, sommige van jullie is een kreeft. Maar er is een problematische situatie concerning u en een andere persoon dat is connected met jou. En deze zijn familielid, oké? Dus moeder issues komen op met de vis en de kreeft, oké? En sommige van jullie dat is getrouwd met een kreeft, some sort of an emotional problematic situatie. Sommige van jullie is je moeder is een kreeft en je vader is een maag. Heel veel financiële problemen komen op in de familie door je ouders, oké? Dus je moet echt verstand hiervan hebben. De tweede week heeft mee te maken met de stierman. En mensen komen achter wat een stierman en zijn familie heeft gedaan tegen jullie en jullie familie. Nou, het kan met een positieve outcomes, omdat ik zie heel veel liefde. Sommige van jullie hebben some sort of problemen met je kindvader. Door de problemen is je kind wil naar zijn familie of jij wil naar je eigen familie of there is some sort of a chaos surrounding je kindvader and the family. Voor sommige van jullie kinderen missen jullie omdat jullie zijn daar niet voor kerst. Oké, de kinderen zeggen niks, maar dat is een situatie dat komt op. The elements around family, and you can see the present van family issues, family dingen dat komt op, oké? Family, sommige van jullie willen naar je familie, sommige van jullie hebben kinderen met problems met mensen dat je kinderen heeft. Daar is een grote problematische situatie, omdat mensen nou krijgen inzicht en recognize dat mensen dat is getrouwd met een leeuwman, mensen dat is getrouwd met een vis,
vrouw, mensen dat is in een relatie of is getrouwd met een maakvrouw problematic situatie. Mensen nou recognize dat sommige van jullie dat is in een relatie met een leerman. Deze leerman is in heel veel problemen. Deze leerman is in problemen gekomen en sommige van jullie komen daaruit. De derde week is een meer positieve week. De derde week have de frequency van nieuw liefde komt binnen. Dat is zeer positief voor jullie Waterman mensen, omdat de nieuwe liefde dat komt binnen. Deze persoon blijft lang in je leven, oké? Dus ik ken voor levenslang. Good news komt op in de derde week. Derde week voor kerstmis is waar heel veel van jullie, als je gaat verhuizen, je bent in je huis, je bent eindelijk klaar met je huis, als je gaat verhuizen of zo, of je een nieuwe huis gekocht, je bent in je huis, dat is goed. De laatste weken en de week na kerst komt zo'n soort family feud op. Met familie. Sommige van jullie gaat recognize dat na kerst dat je wil niet verder met een stiermaak of steenbok person, oké? Dus als je bent, en dus is iemand dat je bent getrouwd met, oké? Ik kom op als een maak mensen voor meestal van jullie, maar ik ken een stiermaak of steenbok person. Het hoeft niet per se een maak person. Nou, positive news. Jullie gaat even, en wat is zo positief is dat als je ouders is stiermaak of steenbok, je bent zo blij om even met kerst met je familie te zijn. Vanwege als je vader of je moeder is stiermaak of steenbok, dan is het gewoon een soort van geluks wat je voelt voor deze ouders, oké? Dus misschien is één van je ouders of twee van je ouders. Heel veel van jullie kijken uit naar de connectie om naar je ouders te gaan voor de kerst. En dat is zeer positief. Als we bekijken, mensen recognize dat sommige van jullie dat is in een relatie met een maakman. Deze maakman wil geen nieuwe start. So laten zeggen dat je was getrouwd of in zo'n soort van relatie met een maakman. De liefde wat je hebt voor deze maakman is zoiets als je zet het opzij. Want je bent focus hier op je familie. Oké? Heel veel van jullie dat is getrouwd met een Leo. Je gaat even recognize dat deze Leo is in huge financial problemen. En is zoiets als jullie recognize dat deze Leo en een Ram probeer some sort of a kwaad te doen. Teken onder. En voordat stap jullie Waterman uit. Omdat jullie Waterman recognize that there was some sort of invloed, buiten invloed, dat je wordt genomen in en connect met. En je recognize dat deze mensen was niet vanuit a positive frequency, oké? Dus we zien dat meestal van jullie gaat in een nieuwe huis rond kerst. Dus ik ken dat je krijgt een nieuwe huis of je koopt een nieuwe huis, je verkoopt een nieuwe huis, dat soort van situatie komt op. Als we bekijken de energie van Mars, de eerste huis, some soort van nieuwe relatie komt tot een einde. Oké, dus als jullie was in een nieuwe relatie met een ram of zo, je beëindigt deze relatie. Als we kijken de tweede huis, een Leoman, heeft heel veel geld voor sommige van jullie of een Leoman. Het komt achter dat de Leoman is in some sort of financial problemen. Misschien this is een familielid of je man. And you recognize, it can, dat sommige van jullie uit een nieuwe stad met een Leoman en recognize dat deze Leoman is in heel veel financial problemen. Nieuwe liefde komt uit en heel veel van jullie dat hebben problematische situatie met kinderen, dit wordt opgelost. Soms hadden we een nieuwe offer dat dus is zoals sommige van jullie Waterman een Leoman ontmoeten en het is alsof deze Leoman, you recognize that deze Leoman have a family, heb niks uitgezegd daarover. Heel veel van jullie recognize dat deze Leoman zit met multiple relatie, multiple, en je bent zoiets als hier wil ik niet hier aan begonnen.
heel veel van jullie gaat recognize iets. Weet je, het kan dat deze person is een familielid, maar het is zo, het is heel veel van jullie have some sort of a friction or conflict met een Leoman en heel veel geld. In de huis van vriendschap, heel veel van jullie als vrienden het geld voor jou, je krijgt het geld terug. Oké, dus dat is zeer positief. Thuis, mensen dat is getrouwd met een stiermaak of steenbok of is het je vader, heel veel problematische situaties rond je vader en zijn huis of zijn zaken, dat komt uit in de tweede week of ergens in de maand van december. Dan good news in de derde week en good news met some sort of a contractual overeenkomst met een huis of the workfloor, dat is zeer positief. Als we bekijken de energie van de Scorpion, de 8 house is altijd over short-term contractual overeenkomst, dat soort of een situatie. Je krijgt some sort of a news or some sort of a breakthrough. Dat iets wat is Scorpion of u was van plan met een Scorpion, een nieuwe start. Er is te veel emotionele situatie, dus je laat het los. De energie van een visgrave of Scorpion vrouw is daar. Ik ken dat sommige van jullie have some sort of miscommunicatie met deze persoon. Het kan dat dit is je schoonouders of je schoonfamilie. En ik zie dat sommige van jullie zitten na te denken over de situatie en wil some soort van oplossing daarbij. Nou, Waterman mensen in je huis, ik zie heel veel van jullie, Waterman zit aan na te denken. Na te denken over familie, na te denken over geld, na te denken over wat brengt de nieuwe jaar voor jou. Maar heel veel van jullie Waterman mensen draai je rug on een relatie. En weet je, dit is zoiets als je bent in de relatie. Oké, is dat je bent meer dan 5 jaar in een relatie met iemand waar je merkt nou dat het werkt niet. Dit is niet. Dit voel je zo strak op je keel dat je wil gewoon deze relatie even loslaten. Dus dat is iets wat heel veel van jullie. En het is een situatie dat als je bent in een relatie over 5 jaar met iemand, dat is, especially mannen, omdat het gaat over een vrouw. En als je bent een man in een relatie met iemand voor over 5 jaar, ik weet niet als je hebt kinderen met deze persoon of geen kinderen, maar je woont samen met deze persoon voor over 5 jaar, dan you recognize dat het is tijd om verder te gaan zoeken. Oké, omdat het is zoiets als, ja, je wil iets anders. Je bent op zoek naar iets anders. En daar zet je gewoon een deksel daarop dat het is wat het is. En daar is geen verandering. Dus je gaat even verder met je leven. Dus ja, there is family issues. Daar zijn family issues. Daar komen family issues. Hoe je hier omgaat is dat meestal van jullie gaat behind an emotional connection that you have met your person. Whether you, and this is meestal voor mensen die leven samen voor over 5 jaar. En dat komt op voor heel veel van jullie. Voor de rest van jullie is zie een zeer positieve maand. De rest van jullie dat is op zoek naar liefde. Liefde is hier. De rest van jullie dat is op zoek naar positivity in je leven. Het is hier. There is an unexpected geluk op eind van de jaar voor jullie Waterman. Dat je bent zoiets als wauw. Oké. Dus iets wat je maakt je zorgen over. Come out in zeer positief licht voor jullie. En dat gaat jullie een groot overwinning
over a problematic situation. Dus voor bijvoorbeeld als je zit in een scheiden, de scheiden is zo moeilijk. Als je zit met een issue op te lossen, het was moeilijk. All of a sudden, eind van die jaar, je krijgt goed nieuws. Dames en heren, emotional problematic situatie komt tot een eind. Oké, meestal van jullie dat ging gewoon door en het was moeilijk. Je recogniseerde de moeilijkheid, nou komt tot een eind en je kan gewoon vooruit gaan met je leven. Ik hoop dat dit helpt. Namaste, tot de volgende keer.